We zijn hier vandaag in Grauw. Eerste zonnepanelenproject van het project de collectieve inkoop van de gemeente Leeuwarden. En hier achter ons worden de eerste panelen op het dak gelegd vandaag. Wij krijgen nu 8 zonnepanelen. Dus het kent precies genoeg dat het eigen verbruik eigenlijk is. Hè? Nou ja, als je het even vergelijkt, heel veel mensen vergelijken het met hun spaarrekening. Nou, die levert vandaag de dag 0,5%, 1% ongeveer op. Ik denk als je heel veel meer rente krijgt, dan moet je afvragen of je het geld ooit nog terugkrijgt van de bank. Maar als je kijkt naar zonnepanelen, een beetje afhankelijk van de situatie, is het ongeveer 10-11% rendement. Nou, dat is toch behoorlijk op je spaargeld. Dus ja, dat levert het wel op. Zonnepanelen binnen wel een stuk goedkoper worden. Ja, toch kost het nog wel aardig wat geld om een hele dak vol te listen. Is het echt een mooie kans voor mensen maar in Lietse beurs? Ja, de investering moet mogelijk wezen. Hè. Wij hebben als gemeente een doorsementslening, voor de meesten met een Lietse portemonnee. En ja, er zit BKR-toetsing aan, dus het zorgt ook voor een drempel. Maar ja, daarmee beziek je wel het toegankelijk te maken voor die mensen die dit net voor de dagelijkse in die oude sokken zitten hebben in de werkkamer. Dus ja, zodat die mensen ook investeren kunnen. En dat ze mij bewijzen van het dingen wat ze verdienen op de zinnenergie, dat ze daarom al betalen kunnen. Nou ja, dat is het idee achter de doorsementslening en zo wordt dat ook toegankelijk voor een grotere groep. Ja, dat kwam toevallig op ons pad. Dat weet ik eigenlijk niet. Dat is zomaar. Nou, ik denk dat die brief van de gemeente eigenlijk de laatste deel heeft. Ja, het hoeft ons eigenlijk helemaal niet een cent te kosten. We kunnen de centen gewoon lenen van de gemeente. En dan voor een beetje procent, een goede procent. Nou, het brengt alleen maar geld op. Dus de gemeente geeft me eigenlijk geld. Zeg maar dat je hem hebt. Ja. Het begint steeds meer te leven. Je ziet ook steeds meer mensen kijken naar de vormen van isolatie, ledverlichting, zonnepanelen natuurlijk. Dus het is volop in beweging. En het begint langzamerhand in Nederland, het heeft even tijd nodig, maar er komt wel een mindset van hey, we moeten iets doen. Hoe we het nu hebben gedaan de afgelopen jaren kan niet meer. Dus laten we maar eens overgestapt op duurzamere vormen van energie. En dat begint echt wel op gang te komen nu. Iedereen richt zich heel wat op particulieren, maar binnen dus net de bedrijven die het echt de grutverbruikers binnen. Ja en nee. Bij elke grote verandering die we eigenlijk als mensheid hebben meegemaakt, dat is heel divers, zie je eigenlijk altijd dat het vanuit mensen, kleine organisaties begint. Dat soort veranderingen. Dat zie je nu ook met energie. Dus het komt vanaf onderaf, vanaf de particulieren. Maar ja, een particulier werkt ook bij een bedrijf. En je ziet nu ook dat de bedrijven denken, hey, wij moeten ook wat doen aan duurzaamheid en maatschappelijk verantwoord ondernemen. Dus ook daar komt het. Dat zijn natuurlijk wel de grootverbruikers. Dus je ziet nu langzamerhand dat het daar ook op gang komt.